In het genre cabaret is een enorme verscheidenheid. De Maaspoort is de plek waar grote namen willen stralen. Komend seizoen zijn dat onder andere Guido Weijers, Joep van het Hek, Jochem Meijer, Claudia de Breij, Veldhuis en Kemper en Bert Visser. Maar kijk ook eens met een speciaal oog naar de talenten die de afgelopen jaren al hele hoge ogen gooiden. Pieter Derks, Tim Fransen, cabaretgroep Los, Jentel en de Boer, de muzikale comediennes Maartje en Kine en de uit Limburg afkomstige Eva Krutsen. Ten slotte in dit genre speciale aandacht voor het cabaretcafé bij Comedy Parade. Hier mag tijdens de voorstelling lekker van een hapje en een drankje genoten worden. Een veelbelovende en verrassende productie is eind mei de Backstage Comedy Tour. U komt op de meest onverwachte plaatsen in het theater. Zoals de kleedkamers, het zijtoneel, de werkplaats en de kantoren. Artiesten wachten nu daarop voor een korte act van hooguit een kwartiertje en daarna gaat u weer verder. Met Javier Guzman, Alex Ploeg en vele anderen.